gerukt in bukken. Onderles hadden ze meneer Matteo op zijn werk gevraagd of hij niet een keer als persulder in een Amerikaan wij zou willen rondlaaien in Den Bosch. John hiette die Jenk en hij wou even zaken. En of Theo hem dan meebestand ook nog wel leren kon van onze gewoontes en manieren. Ook nog eens erbij. Ook nog. Hé gij, verrek donderverken, met alu piscapé, had ze een baas gezegd. Lotte gij die een Amerikaanse pilaar binnen met een auto, maar eens mooi een rondje Den Bosch zien. Ga de mee jou een auto, vroeg die Jan Dogens daarvoor, Sander en Daags aan mij. Ik hield mijn eigen eerst een beetje sjakies, maar moest even later met de billen bloot. Mijn chaise waren nog niet gerepareerd en stond nog altijd kijkpot in de garage. Wij maakt mij daar uit, we gaan gewoon samen een weg. Lekker lopen ze te voet, sinds die een oude munt met een brede grijns op zijn bek. Dus dat dinnen we. We liepen trouwens wel lelijk verschut met die een overzeese mens. Veel Jenkies zitten zo gezien vaak vergimmes goed in het vlees. Maar dan deze was zo vet als een Spaans anker. Jezus me rante, wen een grasnek. En dan had hij ook nog zo'n gek wieken op zijn tokens ook nog. Het leekend wel of een mee iemand van het gek eind op jou waren. Atte nooien. Zoals hij zo'n beetje voor zijn eigen in een etalage stond te staren. Ik dacht dat een dier elk moment midden op straat het evangelie van Johannes zou gaan voordragen. Echt waar. Maar al werd een dier zin, dat waar dat bij jullie in de States alles nog veel en veel grotter waar als bij ons. Bij jou. Zou die in broek het wel een beetje een goede naad hebben hier in Den Bosch? Vroeg onze Theo zijn eigen een beetje bezorgd af. Weten we laten hem gewoon heel veel lekkere bosse dingen proeven, zin ik. Als hij dat dan ook nog niet wil, dan kan hij van mij voort met heel zijn handen naar de verrekkenis lopen. Nou, daar heet hij geweten, een braaiert. Voor hij het wist, hadden we hem op zijn laatste dag hier een chocoladebol, een bosse koekwous, 3 kroketten van een boemerang, 4 sneekers brood met balkenbruin en zonder vette gerukte bukken van de gep in zijn meulen geduwd. Volgens mij heeft hij hoog boven die grote oceaan het hele geneuk toch bij elkaar lopen verruchten. Heet hij deur ons toch maar mooi een heel bijzondere bosse terugreis van kunnen maken, die een blauwwerver.